In de Mienskip wordt er een soort praat over wat er alle jaren net goed gaat in de politiek. Maar er binnen ook genoeg successen bij Helle, zou ook in de gemeente Noord-Friesland. Vooral over de woningbouw die natuurlijk de laatste 4 jaar aanpakt gaat. Dit is de Noorderstek. Je wil 110 wenden realiseren. Er zit sociale huur bij, er zit sociale kopen zit erbij. Er zitten 203 kappen bij, een rijtjewenden bij. Het mooiste is van die 110 wenden met er 94 in ieder geval in de eigen regio. Dus mensen uit de eigen regio die komen hier weer om. Maar we vinden het heel belangrijk dat we voor de eigen mensen in zijn eigen inwoners bouwen kunnen. Met de kleerwijze voor de toekomst. Mensen weer ouder. Dus je steekt de gezinnen steeds maar die willen in ieder geval lietser. Oftewel als een prutting inpetters erbij. En elk maand wordt je een plakje hak kennen. De balans tussen stad en dorp speelt daarbij ook een grote rol. We zijn een plattelandsgemeente met 52 dorpen en 1 stad. Regio Stad Dokkum is goed voor 84.000 mensen in deze hele omkrieten. Maar we vinden het belangrijk dat in deze gemeente zelf, dat mensen in het dorp bij je kennen. En als die balans goed gaat met voorzieningen et cetera, dan haal je een heel mooi leefklimaat. De gemeente Noord-Friesland pakt het wel voor haar dorp op. Je kan zien bijvoorbeeld in Nijweer door we 4 lusjes door we Zoon en in de eerste Nijtjerk en Kalmerswijk weer van door 20. In Kalmerswijk wordt er hutwerken aan nijbouwwennings aan de Zedelshof. Het is een project dat 3 jaar door had. Dus vanaf het begin idee tot en met de realisatie. Nou ja, dan hebben we dat 3 jaar dingen. Dat is van de gemeente heel snel. En hier komen een aantal vrijstaande wenden, 200 kappen en extra De wenningbouw in de gemeente Noord-Friesland is daarmee nou aardig op gang. Maar dat had wel een periode worden. We rekenen hier vanaf 2018 met crisis et cetera tot 2015, 16 had er eigenlijk weinig is er toen in beweging geweest. Nou, dat had nou in 22, 23 gaan we dat gestaag met de beweging gebracht. De aantal minder, 1424, daar sturen we op. En ik bedoel, we gaan natuurlijk een inhaalslag. En aan de andere kant, we zijn nog mooi erbij. En 628, dat zal in ieder geval een goede rispieren worden.